Het Simmerblomke. We staan hier in Dokkum op de Meerslootwal en we zijn op zoek naar Ina de Vries. Die woont in deze flat achter mij. En Fakkie de Vries die had haar opjoen voor dit prachtige mooie blomke. Nadat zij met deeltijd pensioen ging is ze net gestopt met dingen te doen. Ze had nog van alles bij het eind, dus daar zullen we straks hopelijk meer hoe jaren. Ik heb er een mooi blomke mee van Yildiz Bloemenboutique uit de Westerheen. Dus ja, we hopen dat we haar daarmee verrassen kunnen. We rennen er even naartoe, want we moeten in een flat wezen. We zijn op zoek naar Ina de Vries. Oh ja, hier woont kijk Ina de Vries. Ja, dan maar even nog een bellen? Ja, hier, 35. Ja, 35. Oh, dat doet hij voor het werk zeker. Haar zus heeft erop gegeven. Ja, dat klopt. Ja, nou weer erom bellen, dus nog maar wat even aanwijzen natuurlijk. Spannend moment. Zo ze thuis wezen. Oeh, nou, dat doe ik het hier, dat is een goed teken. Goedemiddag. We komen even boven. Nou. Ik sterk en ik krijg weer van mijn werk. Oeh, dus we krijgen het hier. Ja, maar ik zo direct weer aan het werk, dus dan... Ja, want ik heb begrepen, je bent nog heel wat aan het werk. Ja, ik heb flexpensioen, dus ik werk nog een paar uur in de week en de rest heb ik pensioen krijgen. Dus dat voelt dat heel goed. En in de zomermaanden werk ik wat extra, want mijn collega's wil graag met de band op vakantie. Ja. Nou, dan werk ik dan even, dus dat is prima. He? Ja. En van alles en nog wat bij het eind. Ja, prettig. Druk. Ze zeiden dan wel eens, ik wil mijn pensioen, dan heb je wat meer vrijheid. Maar ik heb nog drukker gekregen dan ik het ook zie. Dus ja, dat klopt wel. Ja. En wat doe je dan ongeveer al? Ja? Wat mag je je daarbij voorstellen? Nou, mijn familie die vreet een prettig zorg natuurlijk. Hè. Er zit er wel wat ziekte in. En ik zit in het kerkeriet van de Baptist-kerk in Kalmersweg. Dus daar ben ik dan wat bezig. En ja, ziekenbezoekjes, dat soort dingen al jaar. Ja. Dus echt een bezig bijtje nog? Ja, ja. En met ik bezig bleef, want toen was ik net zo'n, hè? Dan ben ik ziek. Nou, er was iemand en die had het opmerken. En die zei, ja, ze staat altijd voor iedereen kleren en ze doet nog een prutten. Dus ja, dat verdient een blomke. Dus ik heb hier een heel mooi blomke bij me. Heb je enig idee waar dat misschien wezen kan? Ik denk van mijn zussen. Van Fakje? Ja. Mooi, hè? Geweldig. Sure, jou om je oor? Dankjewel. Ja, dat is misschien al wat emotioneel. Je zat bij je op de stoep staan. Ach, je kunt het altijd horen, hè? Ja. Jezelf praktiseer je net voor dan. Geweldig. Nee, je hebt ook dubbel een dwars verzinnen, hè? Dankjewel. Alsjeblieft. Wist ook iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het onus terug. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.